I want to know what you think of Black Pete. I already I've told it about 2 years ago, right? I can repeat it. Ik zou het in Nederland zeggen. Kijk, ik hoop één ding. Dat we met z'n allen cool in het hoofd blijven. Warm in het hart. En dat betekent inlevingsvermogen. Inlevingsvermogen van beide kanten. Van de kant van pro-Zwarte Piet, zou ik zeggen, probeer je in te leven in wat het voor een deel van de samenleving betekent. En van de kant van pro-hervorming van Zwarte Piet, zou ik ook willen zeggen, ik snap de gevoeligheden, want die voel ik zelf ook. Maar laat kinderen vooral daar buiten. Laten wij als volwassenen discussie voeren. Laten bij intochten van kinderen, laten we daar gewoon wegblijven. Laat ze dat doen. Maar laten wij op volwassen niveau met elkaar praten en kijken hoe we Zwarte Piet kunnen veranderen. Want daar ben ik wel van overtuigd. Als je vindt dat een plaatje als George en Jimmy niet meer kan, nu, waarom vind je dat? Die lijkt op de huidige Zwarte Piet. En dan zou ik zeggen, nou, misschien moet je een aanpassing doen om te kijken of je dat huidige, dat Sinterklaasfeest, wat ik ook een leuk feest vind, of je dat op een andere manier kan handhaven. Want dat het gehandhaafd moet worden, ben ik totaal voor. Maar voel jij je beledigd? Nou, ik wil je niet alle voorbeelden geven die ik over me heen heb gehad als kind. Maar vroeger was het nog zo dat je dat Zwarte Piet sprak ook nog met een soort Surinaams accent. Hè? Ik ga je in die zak stoppen. en dan keken wij als kind en ze van, waarom praat hij zo? Hij komt toch uit Spanje? Ja. Of dat waren gewoon rare dingen. Of oud-spelers die ik heb gesproken die toen ze voor het eerst in Nederland kwamen, dat ze intussen 1 en 6 december binnenbleef met gesloten gordijnen. Omdat ouders ook zeiden, pas op, daar komt Zwarte Piet aan. Dat zijn geen leuke dingen. En dat het niet overal in alle steden is gebeurd, dat snap ik. Want niet overal zie je donkere mensen. Maar ik moet zeggen, ik heb het ook meegemaakt, ja. En ik heb het ook gevierd met ontzettend veel plezier. En dan lachten we erom. Maar ik vind het niet leuk om te horen, ook al ben je zo zwart als roet, ik meen het toch goed. Ja. Dat is raar. Nee, dat, als kind zeg ik echt van, maar het zijn we tegen elkaar grappend. Hé, hey, al ben je zo zwart als roet, je bent toch nog best wel goed. Ja. Weet je, dus dat soort dingen, ja goed. Maar ik zeg, laten we cool blijven in het hoofd, warm in het hart, meer inlevingsvermogen. Thank you so much for your documentary. Thank you.